guys, ik ga voor 2023 abonnees. En ik ga voor jullie ga ik een prijs uitkiezen als jullie me 2023 abonnees gaan geven. En dat gaat dus altijd gebeuren. Als er iedere keer als er 10 likes bij komen, ga ik jullie een prijs geven. Maar 1 iemand mag een prijs geven, want niet iedereen kan dat. Dus nu ga ik weer met mijn video beginnen. En de zing. Nou maar. Jesus.